en welkom bij deze nieuwe video. Vandaag ga ik een nieuw en een klein beetje een apart product testen. Ik ga de nieuwe Becca Zero Foundation testen. Dit is een foundation zonder pigment. Je zult nou misschien wel denken van, hoezo een foundation zonder pigment? Dat is ook precies wat ik dacht en dat is ook precies wat we vandaag gaan testen. Een van jullie heeft mij gevraagd om deze foundation te testen. Toen heb ik hem opgezocht en heb ik hem besteld. Het is een vrij dure foundation. Ik vind het best wel duur voor een foundation die niet eens pigment heb. Ik bedoel van, we doen allemaal foundation op, juist voor het pigment, om er mooi egaal uit te zien en een mooie tint te krijgen. En dat doet deze dan volgens mij denk ik niet. Dus ik weet er verder ook nog niet heel veel van. Ik heb hem ook nog niet eens geopend. Dus ik weet nog helemaal niks. En ik ga hem gewoon vandaag testen. Ik ga ook een full day wear test doen. Wat inhoudt dat ik de foundation de hele dag oplaad. En dan aan het einde van de dag terugkom om te kijken wat we er nou echt van vinden. En hoe het er nog op zit aan het einde van de dag. En ik moet zeggen, ik ben nog nooit zo benieuwd geweest. Zo nieuwsgierig geweest naar een foundation. Dus dit is wat we vandaag gaan doen. Vind je het nu al leuk? Vergeet niet alvast te liken en te abonneren. En dan gaan we snel beginnen met de video. Oké, zoals je kunt zien heb ik mijn oogmake-up al gedaan. Een lekker heftig lookje. Maar er zit helemaal niks op mijn gezicht. Alleen maar dagcreme. Dus we gaan beginnen met de foundation. Dit is de Becca Zero No Pigment Virtual Foundation. Kijk even deze verpakking. Wauw. Dit is de meest aparte foundation verpakking die ik ooit heb gezien. Oh my god. Het lijkt een beetje gewoon op een crème. No Pigment Virtual Foundation. We krijgen 30 milliliter. Dus ondanks dat die klein is, krijgen we wel gewoon een hoop product. 30 milliliter is een normale hoeveelheid voor foundation. Ik vind deze verpakking zo apart. Oké, je krijgt ook een klein spateltje. Ik denk dat je daarmee het product eruit moet halen. En dan kun je hier zo de dop eraf halen. En dan is dit wat je krijgt. Kijk even dit. Het is een soort van wit gemoesachtige substantie. Ik vind dit zo raar. Ik doe even alles weer terug erin. En dan gaan we eventjes online kijken wat nou de claims zijn. En wat nou precies de bedoeling is van deze super rare foundation. Oh my god. Ik heb hem besteld bij Douglas. Dus daar gaan we eventjes heen. Je hebt ook de Becca Zero Face Plus Lip Gloss Highlighter. Die heb ik niet besteld. Ik heb alleen maar de foundation besteld. Hij is precies €37,99. Dat is een hoge prijs. Oh my god. En dit is ook echt een nieuwe foundation. En er staat de Becca Cosmetics Zero No Pigment Foundation. Maakt de huid zacht, verdoezelt onregelmatigheden en hydrateert de hele dag met een matte finish. Oké, dus het zou je huid wel gewoon egaal moeten maken zoals een normale foundation doet. En hij zou moeten hydrateren, vind ik heel fijn met mijn normale tot droge huid. En het heeft een matte finish, dus het maakt je huid mat. Ik kon ook net een beetje aan de substantie zien dat het een beetje een matte substantie is. Dus dat geloof ik best. Het verzachtende effect van een foundation, maar zonder pigment, zodat je huid zichtbaar blijft. Dus je kunt je huid gewoon nog zien. Dit hybride make-up en huidverzorgingsproduct maakt gebruik van Clear Light Blur Technology om licht te manipuleren, zodat uw huid er zichtbaar zachter uitziet en onregelmatigheden worden verdoezeld. De formule zonder siliconen is verrijkt met hyaluronzuur en reguleert het oliegehalte in de huid en hydrateert de huid de hele dag door. De gelachtige structuur verkoelt direct als verfrissend koud water en geeft de huid een transparante matte finish. Nou, dit zijn echt een heleboel claims. Oh my god, ik ben helemaal impressed. Als je zo dit leest, ben je echt al helemaal impressed. En er staat er nog bij, deze foundation is perfect voor dagen waarop u even geen zin heeft in een volledige make-up look, maar wel een perfecte tint wilt om te laten zien hoe mooi u uw gezicht vindt. De huid is zichtbaar zachter, zonder onregelmatigheden, met een vrijwel onzichtbare finish. Dit product is vegan en dieproefvrij. Nou jongens, ik zou dus een mooie, egale, matte finish moeten krijgen zonder dat mijn huid wordt bedekt. Dus mijn huid zou nog gewoon moeten worden gezien. Dit is dus echt een ideaal product, lijkt mij, voor mensen die al een hele mooie huid hebben en niet te veel make-up erop willen, maar toch wel een beetje een egale tint willen hebben. Of mensen die ook nog een klein beetje een vettige huid hebben, die het allemaal een beetje mat willen maken. Ik vind van mij dat ik ook een vrij mooie, egale huid heb. Dus dit zou echt wel een goed product kunnen zijn voor mij. Ik heb geen vettige huid of zo, maar een matte finish, ja, is altijd gewoon goed. Er staat ook gebruiksaanwijzing bij. Stap 1. Breng met de spatel een toefje van het product aan op uw vingertoppen. Wrijf uw vingertoppen tegen elkaar en breng het product in ronddraaiende bewegingen aan op uw gezicht. Dus je moet het aanbrengen met je vingers. Nou, dat is prima. Normaal breng ik een foundation aan met mijn beauty blender, maar dat ga ik dus nu niet doen. Wat ik al wel dacht voordat ik deze video begon, was ik
ik al aan het denken van hoe moet je dit aanbrengen. Het leek me ook al een beetje sterk dat ik het zou moeten aanbrengen met een spons. En dat klopt dus ook. Je moet het dus aanbrengen met je vinger. Oh mijn god, ik vind dit echt zo raar. Ik ben echt heel erg benieuwd in hoeverre dit mijn huid goed geel gaat maken. Nou, even mijn haar naar achter. Oké, let's do this. Oh, wacht. Ik ga denk ik wel even mijn gezicht primen. Ik gebruik mijn Too Faced Hangover Primer. Ik prime altijd mijn gezicht voordat ik een foundation aanbreng. Dus dan lijkt het me ook wel zo eerlijk als ik dat nou ook gewoon doe. Oké, dit is dus echt een product voor als je echt een naturel gezichtje wilt. En dan heb ik deze heftige ooglook op. Gaat niet echt met elkaar samen, maar whatever. Ik heb by the way al één video gezien van Soof die deze foundation heeft getest. Ik herinner me niet meer zo heel goed wat ze er nou van vond. Maar volgens mij vond ze hem niet zo, maar we will see. Oké, nou in ieder geval is dit mijn gezicht van tevoren. Wil ik even laten zien, want dan kunnen we zo meteen even een before en een after doen. Mijn huid is al vrij egaal. Ik ben gewoon heel benieuwd of je mijn oneffenheden echt minder gaat maken. Want die heb ik zeker wel op mijn gezicht. Dit is wel heel luxe dat je zo dit erbij krijgt. Ik weet niet echt hoeveel ik moet pakken of zo. Ik pak gewoon dit. Misschien is het al wel te veel, maar I'm not sure. Oeh, het voelt super raar aan. Het voelt een beetje aan als slakkenslijm of zo. Oké, nou, dit gaan we gewoon zo aanbrengen. Ik breng het gewoon aan alsof ik gewoon een crème aanbreng. Het ruikt niet echt naar iets, gewoon naar niks. En ik zie al gelijk dat het mat maakt. Het voelt ook echt aan als een mat product. Oké. En ik vind ook echt dat het verkoelt. Dat effect voel ik ook gelijk, dus die claim klopt ook. Ik vind dit zo raar. Ik denk ook echt dat het echt top zou zijn met mensen met een vettige huid. Die niet te veel make-up op willen, maar wel gewoon mooi mat willen zijn. Oké, het plakt ook een beetje. Niet heel veel of zo. Het voelt gewoon goed aan. Het maakt mijn gezicht zeker mat en het verkoelt ook zeker. Maar of het mijn huid nou echt egaal heeft gemaakt en oneffenheden heeft geblurred, dat zie ik nog niet zo echt. Dus ja... Ik vind hem wel fijn aanvoelen op mijn huid. Ik vind het een beetje voelen als een primer. Dit is iets wat ik zou gebruiken onder een foundation. Maar in dit geval is dit een foundation. En ja, ik weet nog niet zo goed wat ik nou echt hiervan vind. Heeft het me nou echt mooi egaal gemaakt? Je ziet mijn huid in ieder geval zeker nog. Het voelt nou echt aan alsof ik gewoon een crème of zo heb gebruikt. Het heeft wel zeker een klein beetje verschil gemaakt. Maar het is echt een beetje het verschil wat een primer maakt. Dus gewoon een klein beetje verschil. Maar niet too much. Maar ja, dat is ook het effect van de foundation. Ik moet ook zeggen, het is nou helemaal ingetrokken. En ik voel het echt bijna niet op mijn huid. Het is echt alsof ik gewoon niks op heb op een goede manier. Dat vind ik wel heel fijn. Het is niet alsof je echt zo'n dikke foundation op je gezicht hebt. Oké, ik ga mijn gezicht ook nog een heel klein beetje afmaken. Ik ga absoluut niet te veel make-up opdoen, want dat is juist niet de bedoeling van deze video, maar ik wil wel een klein beetje make-up opdoen. Ik ga een klein beetje concealer opdoen. Ik gebruik de NYX Born to Glow concealer in de kleur vanilla. Dan breng ik ook mijn e.l.f. Halo Glow poeder aan, alleen maar op de plekken waar ik de concealer heb gedaan, zodat het niet gaat creasen. En dan een beetje mijn Max & Mol Fixing Spray. Ik heb heel even snel mijn ooglook afgemaakt. Deze ooglook is echt te heftig voor deze gezichtsmake-up. Maar oké. Ik ga ook een beetje bronzer aanbrengen om een beetje leven terug te brengen aan mijn gezicht. Ik gebruik mijn Benefit Hoola bronzer. Als blush gebruik ik mijn Milani Baked Blush in de kleur Luminoso. En als highlighter gebruik ik deze van Milani in de kleur 120. En dan voor de lippen gebruik ik mijn Morphe Sweet Tea Lip Pencil. En dan deze Be Creative Lipstick in de kleur Blossom, een mooie nude kleur. En dan als allerlaatste deze Milani Rose Water Fixing Spray. Oké, jongens, dit is dan hoe mijn gezicht er nou uitziet met gewoon de rest van de make-up op. Ik heb het ook een beetje natuurlijk gehouden, veel meer natuurlijk dan hoe ik het normaal doe. En ja, ik zie echt mijn huid er echt nog goed doorheen inderdaad. Het lijkt echt alsof ik geen foundation op heb, wat eigenlijk ook basically een beetje zo is. Ik vind het er eigenlijk best wel gewoon goed uitzien. Ik heb ook wel eens dagen dat ik mij gewoon heel snel wil opmaken en dan foundation helemaal oversla. En dan gewoon een beetje concealer en zo als ik vandaag ook deed de rest opdoe. En dan ziet het er ook zo uit. Dus het ziet er nou gewoon een beetje uit alsof ik gewoon geen enkele foundation op heb, terwijl ik wel deze op heb. Maar ja, zoals ik al net zei, het voelt en het ziet er een beetje gewoon uit
uit als een matte primer of zo. Dus ja, dat vind ik wel. Is het dan per se 40 euro waard? Ja, dat weet ik niet, jongens. Maar ik ga het sowieso de hele dag oplaten. Het is nou 12:55. Dus laten we afronden. Het is nou 13:00. Ik kom vanavond weer bij jullie terug. En dan gaan we kijken hoe alles er nog op zit. Maar voor nu vind ik het eigenlijk gewoon meer een primer dan een foundation. Ik snap wat ze willen doen, maar ja. Is dat echt 40 euro waard? Ik weet het niet, jongens. Maar voor nu is het dus dit. Ik zie jullie straks weer. Oké, jongens, daar ben ik weer. Het is nou... Ik film dit met mijn phone, dus ik kan daar niet laten zien. Maar het is nou 20:00, zoals je ziet. Dus we zijn 7:00 verder en mijn gezicht ziet er niet uit. Dus jongens, het is echt gewoon alsof ik geen foundation op heb. Helemaal niks. Ik ben ook een beetje aan de bleke kant, want ik heb echt hoofdpijn. Ik weet niet hoe het komt, dus ik voel me niet zo goed. Maar deze foundation, ja, het is gewoon een matte crème. Als je gewoon een crème zoekt die jouw gezicht mat maakt, waar jij 40 euro voor over hebt, dan haal hem zeker. Maar een foundation kan ik dit niet noemen, jongens. Ik denk ook niet dat hij geschikt gaat zijn als primer onder een andere foundation, want het is best wel een dikke substantie. Dus ik denk niet dat het echt geweldig gaat zijn onder een normale foundation. Maar dit product zou ik persoonlijk niet meer gebruiken. De enige reden die ik zou kunnen bedenken om dit te gebruiken, is als ik een vettige huid zou hebben en ik wil een dag geen make-up op, maar wel gewoon mat zijn, niet dat ik helemaal vettig ben, dan zou ik misschien deze foundation opsmeren. Maar of ik hem echt zou gaan kopen voor 40 euro, nee. Nee. Hij heeft me wel echt mooi mat gehouden, dat wel, maar ik heb al geen vettige huid, dus... Ja, nu ik hem heb, zou ik hem misschien gebruiken een keer als ik geen make-up op heb gedaan of wat dan ook. Maar of ik hem echt specifiek zou kopen opnieuw, nee, absoluut niet. Dus ik raad hem ook echt niet aan, nee. Het was een hele apart avontuur dit. Maar helaas eindigt het toch niet zo goed. I don't like it, vooral niet als een foundation. Maar nogmaals, als je 40 euro over hebt voor een crème die jouw gezicht goed mat maakt, dat doet hij zeker. Nou, ik hoop dat jullie hebben genoten van de video. Ik plaats hier ook nog 2 video's in beeld die je ook kunt gaan bekijken. En mijn gezicht hierboven om te abonneren. En dan hoop ik jullie weer snel terug te zien bij de volgende video. Doei doei!